Well, hallo. Vandaag is november de 11e, een knorrische helgedag. En we gaan. Eerstens wil ik zeggen, zeer dankzij voor alle comments, wat je mij deze week geschickt hebt. Ik had dat geregend. Ob die hier met video's merken, dat ze dat interessiert mensen, vielleicht nicht sehr. Aber mich kam sie da fair dat deed. En zeer dankzij voor de comments. Ik zag niet doen dat je mij loven sollen. Ik ben bloos nieuwsgierig als je dat actually interessiert. En mich kam sie fair dat deed. En ik ben zeer dankbaar voor jullie allen, besonders voor de schrijven van hoe je bent. Ik heb comments gekregen van Belize in Zuid-Amerika, allebei, van Rusland, en Duitsland, en Belize, Mexico, States, allebei. Zeer dankzij. Weil ik zelfs niet doorheen schrijven, dan schrijf doorheen van hoe je bent. Dat is mir immer zeer veel waard. En we gaan. Vandaag wil ik merken wat ze naam patty melt. Dat is een beetje een sandwich, dat is brood met een beetje vlees erbij en cheese en zeppelin en zoiets wat. En Emma, dat wordt in de 4 jaar een man door van Californië, door een restaurant heeft dat je meer ooit van gemerkt in de 4 jaar. En deze noemen we Tiny Nailer. Dat moet een beetje zijn, vielleicht als een kleine neula, wat kleine neeltjes, neula. Emma, ich habe sich nach dem Truck vor, wenn ich dann in Oklahoma und Texas durch, wo wir, die haben immer so eine Stadt. Patty melt. Schädlich scheine, die kostet eten mit Schaubeln, mit Etschakstremels, das geht dort an, wo am Süden, wie nennen das hier in Kanada, French Fries. Und wo die herkämen, das ist auch noch eine Geschichte. Bei dem haben, ja, die French Fries oder die Etschakstremels, weißt du, wo die mal herkämen, die kämen von New York City hier. Da wir am Lemon kommen in ein Restaurant nehmen und dann bestellen sich Etschaken. Die brauchen Etschaken. Aber nu hat der Cocinero durch, weil sich gut verdient oder was. Und nu werden die Etschaken röst gebrot. Und, well, hij had niet tijd om frische melk, so dann braucht er den Klient, den Customer, die. Und nu gleicht er aber so, ja. Und, dann dachte er wieder, hans, wo er mehr muss in der Stadt melken. Und das würde ich mal herstellen, so sie dann sagen. Französische Etschaken, French, das ist Französisch. French Fries. En die daar in Bolivia, Paraguay en Mexico, die gaan aan de Etschakstremels. Dat wordt vielleicht allerreich zijn. Bij Emma gaan. Nu willen we merken, zijn de patty melts. Ik wil je deze voor iemand gemerkt. En Emma gaan. Wel zijn we dat. Zeer einfach. Oké, nu wil ik weten wat de original is te maken hadden. Hier is rye bread, rye brood. Je kan zo'n broodbrokjes gewellen. Sogar selbst gemerkt het. Dat is gekauft het. Und bei Amazon. Hier ist Rindfleisch, gemoldenes Rindfleisch. Und du hast Salt und Pfeffer. Wenn je nicht Fleischsalt haben, dann bloß Salt und Pfeffer. Das ist alles, was du auch brauchst. Dann da haben wir einen Käse. Je kan zo'n Käsebrokjes gewellen. Und hier haben wir was sie nennen Worcestershire Sauce. Weil zo'n haben gut. Weil nicht, das braucht auch nicht, dass wir machen Sippeln, weil uns die brün broten. Und Emma han, en hier hebben we dan 2 Sippeln, nate Sippeln. Hier heb ik dan Fleischsalt, wat ik van der wil brokken. Die kan zo'n Fleischsalt brokken gewellen. En wat je niet hebt, dan bloß Salt en Pfeffer. En hier hebben we, sehr wichtig, Butter. Deze butter hebben we juist een abgekehrten Klei gemerkt, waar we die van der brokken. En dit is extra. Dit is wat ik je bij wil. Dat zijn peperschoten, wie je van der frühstück is, weil we nog een Eibroden dort ook nog waschen. En hier heb ik nog een beetje Schinkenfleisch. Dus Ramon oder Ham, ik wil door een 2 zo'n schneetjes maken. Dat is, dit hier, dat is extra, wenn het frühstück is. Je kan het zo stout, oder wenn je wel, dan te middag oder te onkas. So ist er in der Städtstein dann immer mit French Fries oder Etschakstremels oder mit Schaubeln, so ist es gewählt. Dankeschön. Okay, das erste, was wir dann tun, ist, dann da wir eine Pan heute merken und dann da wir ein bisschen Butter nehmen. Flachs ist dort. Und dann da wir die Zwiebeln und Jalapenos zu nehmen. Dus ik zei, de jalapenos, dat is extra. Dat is niet wat original maakt hier, maar echt ook. En dan, dit doen we dan met butter durchbroeden, maar het fijn bruin zijn. Dankzij. Oké, kijk dan maar niet wat we leren, wat de simpele bruin broden. Dan nemen we een plastic lush, dan doen we de klops, of dat vlees door de stad aan. Dan merken we er nog aan, vielleicht veel zal dik. Ja, gelijk te staan. Die wordt een beetje raar zijn als het niet brood, maar wat je wordt, wanneer je topje brood is, dan is dat, past dat kraak door aan. So, kijk maar daar. Gelijk te staan. Nu zijn we uit om de pan aan. Zeer einfach.
Nou, wat we dan doen is, je kan dan zo'n vleeszaal nemen als je wil. Den best je azalt aan bij zien. En peper moet je alle weten. En waar je niet vleeszaal hebt, dan je bloed salt en peper. Dat geeft ook allemaal een kleine smaak. En dan rie je de arm, door flippen de even. Krijg ze start. Ja, en dan doe je door nog met azalten. Ja, krijg ze start nog helemaal met peper. Met zout hier en peper. Ja. En dan zijn die eruit zum broden. Dankzij. Oké, we zetten de zeppelin en de fan bruin genoeg. En dan is het excited dat we dit Worcestershire sauce te maken. Wat je niet gaat, dat is oké. Je kan even ook zo'n sojasaus wat je wil. Maar anyway, ja, kijk maar daar. Oeh, ja. Van je voor een lepelval doen aan. Ja. Oh ja. Dat geeft een zeer schijnlijke smaak. Oh ja. Nou, wat we aan doen is, dan doen we dat hier in dit kampje aan. Ja. En dan doen we dat met blanke papier waar je hand houden. En dan doen we dat hier warm houden, wat we dat anders al eruit hebben. Zeer dankzij. Zo, nu hebben we de butter heet in de pan. En dan leggen we de klaps in aan. Oeh ja. Dat is de start. Dat wordt een butter gebrood. Zeer fijn. Ja, die wil ik een beetje plat rijden, want die hier in de pan zijn. Zo, kijk hem maar uit. Dat is een meer kracht ruim. Oké, dan willen we ons den hier nu uitmaken. Eerst wat ik doe is, ik smeer hier een beetje mayonaise op. Weer het ligt, weer het niet ligt, die broek genau niet. Een beetje zien. Zo. En dan wat we dan doen is, dan doen we een stuk cheese op. Krijg ze start. En dan doen we dat vleesje op. En voor mij wordt er nog zo'n gamon, dat zijn zeer derne stremeltjes. Dan staat dat schuine hier nog. Kijk maar dit. Daar is het start. Oeh, maar kijk maar dit. Dit is de zeppelin. Zet dat aber niet fijn. Krijg ze start. En dan wordt er nog eenmaal keizen opgelegd. En dan doen we deze. Dat is de start, nog een klaps. Dan nog een beetje meer zeppelin erop. Krijg ze start. Ja, kijk maar dit. En dan hebben we nog een color kaas. Kijk maar de start. Ja. Oeh, baby. En dan willen we ons den baken. Nu kijk maar dit. Krijg ze start. Oh, maar dit wordt waarschijnlijk dan. Ja. Nu willen we ons den baken. Dan wil je weten wat we dat doen. Oh, wir haben noch vergessen, hier ist noch Meierfleisch. Ich habe hier noch ein bisschen so ein Schinkenfleisch. Dort, wo wir hier noch so, das war etwas, das dann so eine derne Kolleg ist, das ist extra. Das ist nicht original, aber ich leicht dazu dort so. Ja, nu werden wir uns den baken. Ja, nu haben wir eine Pan abgesagt. Wir haben mit Butter nähen. Und dann werden wir den hier so steht nähen. Und dann werden wir uns den brün machen. Dankeschön. Oh, kijk er maar dit. Stek 3 minuten hebben we den nu einziehen. Nu heb ik den omgedraaid. Nu wordt het een beetje daagsel even, bloos dat de herte met alle bern blijft. En dan wordt het beter versmelten, die kaas en alles. Oh, dat ruikt maar zeer schijn. Oké, we laten ze er eerst nu uit. Ik heb hier nog een eierbrood. En dat wil ik me ook nog nemen. Kijk, dat is de start. Ja, kijk maar dat. En dan wil je maar verschnieten en zijn wordt het inzetten. Oh ja. Nu weer allemaal zijn. Dat is dit. Oh ja, dat is vlees. Dat is van alles. Nu weer allemaal zijn wordt inzet van Bern. Nu kijk maar dit. Dat en alles, dat is dat. Oh, ik wil je dat mal op eer van dichtbij wijzen. Ja, kijk maar.
So, nu willen we eten. Nou ja, dan willen we dit maar smaken. Ho, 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 ho. En we gaan, waar we God dankbaar zijn, dat hij ons voor gezegend heeft, wat ik kan eten. En nu willen we dit smaken wat ik naam perrymelk. Ik had het te frühstück, toen had ik mijn eigen brood. En weer het vanmiddag wel, die kon het vanmiddag gaan. En met iets extreems en french fries. But anyway, nu wil ik dat smaken. Oh, check met alle sippelen en choy. Wenn ik door een te swipen, nu krijg ik vuil, dan moet ik van die man zelf arbeiden met zo'n groot frühstück. En dan met die peperzouten. Dus ik zei hoor, dat is extra. Die peperzouten, dat wil er niet bij. Bij mij is dat erbij. Zie, met zouten hier zo stuk. Dan ben extra sippelen in je houden. Ik weet je, zijn mensen die gleich niet sippelen, dat is dan niet veranderd. Oh, wacht. En dit is peperzout. En maar veel te zwin bakken stijl. Nu bij ik wil je zeggen. Merk dat nog, ik stond vandaag met tiddies op. Dat smaakt zijn. Merk dat ook, merk dat ook. Dat is dat weer. Wow. Hiervan. Strookdaan, Manitoba. Dankzij.